Hey. Hallo herbergier. Elkana en Penina. Ja. Dat is een tijd geleden dat ik jullie gezien heb. Welkom, welkom in de herberg. Jongen, jongen, jongen. Ga zitten. Ja, dank je. Laat je voeten wassen. Slaaf. Jongen, jongen, jongen. Dat is een tijd geleden. Hebben jullie een goede reis gehad? Ja? Hele goede reis. Ook. Fantastisch, zeg. Er zijn al meer gasten onderweg naar de tempel in Silo. Ja, ja, het is maar dat jullie het weten. Hé, hey, dag Hanna. Dag herbergier. Dag. Dat is fijn jou weer te zien. Zeg Hanna, waren dat nou jouw kinderen? Nee, het zijn de mijne. Asher en Akiva. Hanna heeft geen kinderen. Ja, nou weet ik het ineens weer. Jullie zijn ook zo groot geworden sinds de afgelopen keer. Jullie groeien harder dan kool in mijn achtertuin. Hé, hey, maar helpen jullie mee wat drinken inschenken voor de gasten? Kom. Niet veel wijsheid. Dankjewel. Een vogeltje. Waar? Daar. Zie jij wat? Ik zie niks hoor. Ach, maakt het ook uit. Bah! Wat voor brouwsel heb jij in mijn mok gegoten? Geen mocht, louter kostelijk vocht, mijn vriend. Ja, ja. Of lopen hier soms wat schavuiten rond? Bemoei jij er niet mee? Jij weet niet eens wat het is om moeder te zijn. Je hebt zelf geen eens kinderen. Houd je er buiten. Asher, Akiva, kom. Jullie moeten zo naar bed. Hanna? Hanna, altijd benieuwd naar jou intens, ik ken jou allerdiepste wens. Maar ben ik jou niet veel meer waard dan vele zonen hier op aard? En ik ben blij dat ik jou ken. Ik heb je lief om wie jij bent. Kom, droog je tranen en ga weer mee naar binnen. Nee, ik heb helemaal geen trek meer in eten. Ze houdt maar niet op. Penina treidt op me al jaren mee dat ik geen kinderen heb en zij wel. Heren,
roof mijn blijdschap.